Nou, dit is een buitengewoon schattig boekje. Dat heet Die verständige Dierwelt. En dat is uit Wolfgang Vondel zijn vroege jeugdbibliotheek. Hij heeft het gekregen toen hij 9 jaar oud was van zijn grootvader. In Pinksteren, 1918, in Weltkrieg, staat erbij. Pagina 129, die musizierende Elster. Ein Barbier zu Rom hatte eine Elster besessen, der das Talent der Nachahmung in einem erstaunenswürdigen Grade eigen war. Nou ja, het verhaal gaat dan als volgt. Er komt een band van trompetters komt er langs en die Elster die vindt dat allemaal prachtig en die luistert er aandachtig naar. Maar wat gebeurt er na dit prachtige concert? Is de vogel met stomheid geslagen en hij praat 2 weken niet. En dan ineens. Denn die Elster ahmte den Ton der Trompeter und die ausgeführte Weise vollkommen nach. Diese neue Übung hatte aber zur Folge, so endet das Verhaaltje, dass sie alles bisher Erlernte rein vergaß.